Help, mijn blauwe regen doet het niet. Nou, hij doet het wel, maar het bloeit niet. Wat kan er nou de oorzaak van zijn? Nou, eigenlijk best wel veel. Je kan bijvoorbeeld strenge vorst nog in het late voorjaar hebben gehad. Dan vriezen de knoppen stuk. Nou goed, dat hebben we dit jaar niet gehad, maar hou dat een beetje in de gaten. Verkeerd snoeien. Want in de wintermaanden, en daar hebben wij ook een filmpje over gemaakt, dan laat je weer zien dat je altijd van die korte stukjes, een centimeter of 10, 15, aan de hoofdtakken laat staan als je deze lange scheuten terug gaat knippen. Dus je knipt nooit helemaal tot aan de stam, want dan ben je ook je bloemknoppen kwijt. Dan kan het zijn dat die op het moment dat hij zijn knoppen gaat maken, dat is zo rond, nou ja, zeg maar augustus, september, het volgaande jaar, dat hij het te droog heeft gehad. Dat hij gewoon echt moeite heeft gehad om aan vocht te komen. Dan kan hij slecht bloemknoppen ontwikkelen. Nou, dan kan het nog zijn dat hij te veel in de schaduw staat. Nou, hier valt dat reuze mee. Maar als hij bij jou in de schaduw staat, ja, dan zal je hem echt moeten verplanten. Want een blauwe regen wil per se veel zon. En dan, en dat is eigenlijk de laatste, dat is dat hij in een te arme, droge grond staat. Als je daar nooit wat bij doet, qua grondverbetering of qua voedingsstoffen, of gewoon af en toe eens even nog een emmertje water erbij, dan kan het zijn dat hij gewoon geen voedingsstof heeft om die knoppen aan te maken. Vaak zie je het wel aan de plant. Dan gaat hij wat armoede vertonen, hij wordt wat open van structuur. Nou, dat valt bij deze bijvoorbeeld wel mee. Dus bij deze zou ik niet denken, die heeft armoedige grond. Als dat bij jou wel zo is, kijk dan even in de shop. Daar hebben we gewoon onze tuinvoeding staan. Gooi er een paar handjes bij. Doe er ook eventueel wat compost bij en wat water. Dan jaag je hem op en doe dat even om de 8 weken. En dan zal je zien dat hij het volgend jaar toch wel weer veel beter gaat doen. Nou, is er een trucje om hem te dwingen te gaan bloeien? Dat doe je in het najaar, zeg maar september, oktober, november. Dan ga je bij de stam, ga even naar beneden. En dan maak je een soort denkbeeldige cirkel van 20 centimeter vanaf de stam. Dus met een straal van 20, een doorsnede van ongeveer 40 centimeter. Pak je een scherpe schop. En dan ga je even in de grond, zeg maar tot 25 centimeter diep. Zeg maar steekdiepte, iedere keer goed die schop erin. Waarmee je alle wortels doorhakt om zeg maar die diameter van 40 centimeter. Oh, wat gebeurt er? Echt? Je hakt gewoon zijn wortels door? Wow. Dat noem je letterlijk wortelsnoei. Dat is om hem te dwingen. Hij krijgt namelijk een schrikreactie. Want hij denkt, wow, wat gebeurt mij? En gaat bloemknoppen aanmaken. Want die plant wil maar één ding. Overleven. Die denkt van, onderin ga ik kapot. Hij wil zich gaan vermenigvuldigen. Daar heeft hij zaad voor nodig. Wanneer krijg je zaad? Als hij bloemen maakt. Dus dat is de reactie. Dat werkt bijvoorbeeld ook met seringen. Maar daar hebben we het nu niet over. Bij de blauwe regen werkt dat ook. Dus dan ga je helemaal rondsteken. Dat doe je in het najaar. Je blijft hem wel gewoon een beetje voeden en volgend voorjaar, als je hem gaat snoeien, dus tot op zo, hè, kijk even naar het filmpje, grote kans dat hij wel gaat bloeien het jaar erop. Dan nog even over het snoeien. Dan heb je hier die prachtige lange scheuten na de bloeien. Hè. En dit is alweer, wat is het? Ik denk 1,5 meter. Als je het leuk vindt, laat het zitten, want het geeft een heel natuurlijk effect. Maar je mag rustig tijdens de zomermaanden, hoppakee, die lange scheuten een beetje weghalen om hem een beetje in model te houden. Nu heeft hij hier helemaal de vrije ruimte. Maar stel je voor dat hij bij jou thuis tegen de gevel op staat of langs de schuur. Kijk even waartoe die in staat is. Hè? Dat gekronkel en dat geslinger. Mind you, als dit onder je dakpannen komt of door je dakgoot heen of om de regenpijpen, knip het vrij, want het maakt wel heel veel schade. Maar voor de rest, blauwe regen of de witte regen. Zelfs de roze regen, pareltjes in de tuin.